Kim Poepjes is nij bij Avanti dit seizoen. Het is haar eerste Frieske zeelvoetbalderby in Drachtster Boys. De 20-jarige onvalster is net benauwd. Ik sta altijd gewoon op dezelfde manier op het veld. Als het nou het zien Pernis is, of het zien Dr. Vijfje of het zien Drachtster Boys. Voor mij maakt het geen verschil. Ik wil winnen en dat wil ik bij elke wedstrijd. Dus daar gaan we voor. Nou ik. Allee, nou best wel iets meer gedreven natuurlijk. Dus we gaan er alles uithalen wat erin zit, bij Avanti. Dus. Drachtster Boys is regerend landskampioen en bekerwinner. Maar Avanti wordt net onderschat. Het speeltje wat ze spelen, dat is wat reactievoetbal, countervoetbal. Beheersen ze eigenlijk heel goed. Nou ja, dan ga je natuurlijk altijd kans. Het hangt van het scoreverloop af natuurlijk. En ik hoop dat wij aan de goede kant van de score zitten. Maar het wordt een lastig joen, absoluut. Drachtster Boys in het oranje had een dreig seizoen op nota. Ze staan op het 4e plak en haal 4 keer verlijn. In Avanti had ze een onfortuinlijk moment nodig van Marije de Boer om op voorsprong te komen. De Boer keert terug haar ankel en Marianne Meijer benut de verwarring om te scoren. Nevens de regels correct, in de eigen van Avanti onsportief. Marije de Boer die maakt naar het ziekenhuis. Maar Avanti komt erom. Astrid Kars onderschept en Seashoot Hou die maakt het gelijk. In de tweede helft worden de duels feller en dat levert kaarten op. Giel voor Astrid Kars na de overtreding op Jessie Prijs. Corner Marianne Meijer en dan de eigen goal van Christa Poelman. Derde voorsprong van Drachtster Boys. Avanti toont veerkracht. Astrid Kars onderschept. De overtreding dan van Jessie Prijs en Reet voor Prijs. Drachtster Boys 2 minuten maar eenmaal minder. Dat oorleef je, maar de druk van Avanti die groeit. Een vreemde dwarrelbal en de overtreding van Rianne Mulder. En de scheidsrechter houdt een penalty. Overtreding binnen de cirkel. Ja, daar is wat voor te zeggen. En de penalty voor Kim Poepjes mis, maar de rebound voor Astrid Kars 2-2. In de slotfase Bart nog van alles. Brenda Bekkema onderschept en maakt het prima af. 2 draaien, nog 2 minuten 24 op de klok. De meest liek het binnen, maar hoe oors pakt het uit? Want zie je een letter, de paas op Kim Poepjes. Draaien, sie shoot hou. Haar tweede treffer. En een punt zit er dan in. Maar het zal voor Avanti nog mooier worden. Want weer een hele minuut later kan Kim Poepjes de winnende treffer meidje na een flater van de Drachtster Boys. 4-3. En dan is de stunt daar. Avanti vliegen hier haast nog degradeert. Nou heel netjes in de middenmoot. Wint voor het eerst in haar historie van de Drachtster Boys. Die een hele minnenreeks deel zetten.
De Frieske derby tussen Avanti en Drachtster Boys wordt beslist in het voordeel van Avanti. Fjouwer treien. Alles zat erop en eraan. Strijd, doelpunten, mooie goals, wat mazzo-goals, rode kaart, gele kaarten, man meer, man minder. Het zat er allemaal op en eraan en het was voor het publiek denk ik een mooie wedstrijd. Het is hier strijd in en van beide teams. Wij wonnen, hun won. En het werd gewoon leuk. Toen hun weer, wij weer. Het werd gewoon de hele tijd constant. Het werd een leuke wedstrijd. Er zit spanning in. En ja, ik vond het machtig. Zulke wedstrijden mooi voor mij elke dag wel. Het publiek had waarschijnlijk een fantastische wedstrijd, vooral de tweede helft. Alleen wij lopen gewoon kwart staan en daar kepen we niks voor. Maar ja, ik moet eerlijk zeggen dat de winnersmentaliteit bij Avanti die wie groeit en die gaan Leeuwen had toont. Wij hadden dat ook de tweede helft wel dienen, alleen ja, slimme giet breekt dus wat op aan het einde.